Morning and doing today, my sis. Can you introduce yourself to us and share your testimony with us? Good morning, Edwin today, Fire Coach. Good morning, Edwin today, our mother of the house and our father of the house, Prophet Graham Williams, each and every pastor, each and every member, and each and every PGW. Ik heb de testimony over mijn financial breakthrough wat ik gekregen heb. Toen ik de eerste keer, de tweede keer de Fire Coach begonnen. En dat was crossing the service in de zin. Ik heb die werk gehad, ik was werkloos, ik heb werk gezocht, maar ik heb die werk gekregen. Ik heb toen voor die crossing the service mijn CV geproefd gedaan om zijn ziekenhuis op te zetten. Ik heb toen mijn CV gaat aangebied van een plek, maar niemand heeft teruggekomen naar mij toe met de openbaarheid. En ik kom de crossing the service toe en één woord dat Prophet gezegd wat bij mij gebeurd is. Receive your promotion. Ik heb te receive in mijn moment. Toen ik in de service kom, in de 2 januari. Maar na 22 jaar later, ik oproep gekregen van Chicas om te vragen als ik beschikbaar om 2 uur te beginnen. En ik heb dan mijn testimony, maar dat is nou net iets wat bij me gekomen is. Ik heb toen begin werken, toen in de 3 januari begin werken met Chicas. 2 weken later was ik zomaar promoot naar vanaf touwpakken naar now this is just an extension of the goodness of God. So I want you to share with them after another touch that you received from our man of God, what then took place. Okay, so die jaren toen ik bij gaan, ik heb die promotie gekregen. Ik heb toen mezelf gevonden in de kamer waar ik nog nooit voor heb gewerkt. Het is mijn eerste werk. Mezelf zo opgekomen. Ik denk het was morgen van een jaar geweest. Ik heb die al die jaren gedacht. Ook als ik een werk krijg, ga ik begin partner. En ik begin zelf en dat is meer. Maar ook van die jaren, zeker nog niks gevaar, ik ben nog iets. Maar pas de dieet, ik ga naar mij toe. Of pas de werk om te vragen, wat ik een partner. En ik heb zo zeggen, oké, ik moet nog partner. Maar ik wou al afkomen, maar je ziet kaart. Die gaat die hele tijd nog partner. We gaan partner, ik heb begin zelf en ik ga naar kerk. En die week ik al lang en laatst week ik al lang gezegd wat daar aan staaf party we zijn. Ik dacht toen mezelf, ik heb naar de staaf party toen ik aan het maken ben. En ik heb die woensdag die zat die wat ik zo was bekijken. Ik heb besloten, oké, ik ga naar morgen, maar eerst en de laatste keer. Ik heb toen donderdag gegaan naar die staaf party toe. En ik heb toen naar de awards bij die staaf party. Ik heb dat gezegd. Socialize en voor die grote dame beginnen. En hulle roep toen mijn naam voor, ik heb een award gewonnen voor Staff Member of the Year. Wow, what a powerful testimony. Can we celebrate the one more time?